2,3 miljard aan belasting op straat ligt. Dat zegt de minister van Financiën Charles Cooper. Hij heeft het gisteren tijdens een vergadering in het parlement gezegd. Het is geld dat kan worden geïnd door de Belastingdienst. Volgens hem is dat niet realistisch dat de hele 2,3 miljard daadwerkelijk geïnd zal worden. Er zitten heel veel taxatieve aanslagen bij. Maar het betekent wel dat er nog veel geld binnengehaald kan worden. Tegelijkertijd benadrukt Cooper dat de Belastingdienst momenteel meer belasting int dan in de voorgaande jaren. Het gaat om 3,2. De discussie ging heel lang over 3,2 miljard gulden die zou zijn kwijtgescholden. Dat ging allemaal over het opschonen van belastingsschulden van voor 2017. Los van die discussie zegt Cooper, er ligt nog steeds 2,3 miljard op straat. En het zou goed zijn als daar meer aan gewerkt wordt om dat geld te innen.